Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. In de laatste 3 maanden van dit jaar hebben 6000 mensen hun baan verloren. Het werkeloosheidspercentage is gestegen naar 21,2%, het was 13,4%. In 6 maanden tijd is daarmee het aantal werkelozen gestegen naar meer dan 15.000. Volgens het CBS kunnen bedrijven minder inkomsten genereren, wat leidt tot meer werkeloosheid. En het heeft ook gevolgen voor de overheidskas, omdat huishoudens minder koopkracht hebben en lagere inkomsten betekent lagere koopkracht. De parlementen van Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Nederland hebben op het nippertje een compromis weten te bereiken. Er komt een nieuwe afdeling Koninkrijksgeschillen van de Raad van State. Staatssecretaris Knops gaf wel aan dat de uitvoering veel voeten in de aarde zal hebben. De Tweede Kamer heeft ingestemd met het Rijkswetsvoorstel. Het voorstel bevat een bepaling dat de wet na 3 jaar wordt geëvalueerd om te bezien in welke mate de regeling voldoet. Het Rijkswetsvoorstel wordt nu aan de Eerste Kamer aangeboden. De opbrengst van de verkoop en daarmee privatisering van overheids- en VUTS zal niet gebruikt worden om het gat in de begroting te dekken. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta gaf dit aan. Een van de kernpunten van deze regering is dat geld dat binnenkomt door de verkoop van overheids-NV's gebruikt wordt om de economie te stimuleren en niet om een aanwijzing te voorkomen. Een groot gedeelte van het geld wordt geïnvesteerd door het Curaçao Development Institute, zo is de bedoeling. Vakbond STO is bezorgd over de werksituatie van buschauffeurs. Alle maatregelen die er worden getroffen op verschillende vlakken hebben een weerslag op het busvervoer. De chauffeurs krijgen steeds minder passagiers door de toenemende werkeloosheid en de maatregelen die door de regering worden genomen. De laatste tijd vertrekken er veel mensen van het eiland en dat heeft ook zijn weerslag op het busvervoer. De vakbond is tegen de maatregelen die nu worden genomen. Het busvervoer zit al jaren in een dalende lijn. De kleine middenstand in de binnenstad heeft het op dit moment moeilijk om zijn hoofd boven water te houden. Door de stijgingen van de prijzen en de nieuwe ABB-regeling wordt hun financiële situatie steeds moeilijker. DMO geeft aan dat door de stijging steeds meer mensen online gaan bestellen en dat heeft zijn weerslag op de ondernemers in de binnenstad. De horecasector heeft zwaar te kampen door de stijgingen van onder andere alcoholische dranken. Toch juicht DMO de introducering van de ABB voor de toeristensector toe. Een groot aantal eilanden in de regio int op dezelfde wijze belasting en daarmee worden de inkomsten van de overheid meer. Voor de kleine middenstander is het echter proberen te overleven. Het Culinary Team heeft van 21 juni tot 26 juni in Miami meegedaan aan de Taste of the Caribbean-wedstrijd. Onder leiding van manager Hans van Driest werd gestreden om een aantal prijzen. Brenton Valentin won de beste wodka-drankcategorie en Jurnik Merced werd Bartender of the Year 2019. Verder haalde het team een aantal bronzen medailles en het team won zilver in de team competition. Felicitaties aan het team namens ons allen. De VN komt vandaag met een rapport over de situatie in Venezuela. De regering van Venezuela heeft al een kopie ontvangen. De VN is bezorgd over de situatie in het land. Er zijn berichten van doodseskaders en de regering hanteert een angstregime. Om hun macht te behouden worden tegenstanders op buitengerechtelijke wijze vermoord, zo staat in het rapport te lezen. De VN dringt de regering aan een einde te maken aan de ernstige overtredingen op economisch, sociaal, burgerrechtelijk en cultureel gebied. Venezuela heeft in een reactie gezegd dat het rapport een vertekend beeld geeft en vooringenomen is. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.